1 dode en zeker 10 gewonden in Zierikzee als gevolg van een windtornado die een spoor van vernieling achterliet in de stad. Hulpdiensten zijn massaal aanwezig en een groot deel van de stad is ook afgesloten. En verder in deze Zeeland nu. Kerncentrale zet werkbezoek in een ander licht. En scholen herontdekken de moestuin. Goedenavond. Door een tornado zijn vanmiddag in Zierikzee 1 dode en minstens 10 gewonden gevallen. De mini-tornado trok aan het begin van de middag over de stad en liet een spoor van vernieling achter. Aan de Kallandweg belandde het dak van 4 woningen op straat. Verder vloog alles wat los en enigszins vast stond door de lucht. Van trampolines, dakpannen tot schuttingen. Hulpdiensten zijn massaal aanwezig in de stad, die voor een groot deel is afgezet om toeschouwers buiten de deur te houden. En de ravage is groot. Bomen zijn ontworteld en auto's zijn beschadigd. En ook de ontreddering is groot. En we gaan naar Zierikzee. Daar staat Eva de Schipper voor ons. Ja, Eva, 1 persoon is om het leven gekomen. Is al bekend hoe die om het leven is gekomen? Het lijkt erop te gaan dat het gaat om iemand die een stuk puin, mogelijk een dakpan, tegen zijn of haar hoofd heeft gekregen. Ja, nu loop jij daar dus al de hele middag rond. Wat voor verhalen heb je gehoord? Ja, je moet je voorstellen, ik kwam hier aan en ik hoorde over de windhoos. En dan denk je, ja, dat is misschien redelijk plaatselijk. Maar dat is dus absoluut niet het geval geweest. Je ziet hier gewoon letterlijk op elke hoek van de straat, misschien wel bij elk blok huizen, zie je iets liggen van omgewaaide tuinsets, dakpannen liggen op straat, schuttingen, beschadigde auto's, takken. En ja, hier achter mij is ook wel duidelijk te zien dat er een hele hoop huizen flink beschadigd zijn. Die zijn zelfs onbewoonbaar verklaard. Het zou gaan om bijna 20 huizen. En een van de bewoners van die huizen die onbewoonbaar zijn verklaard, die sprak ik vanmiddag en stond nog een beetje na te shaken. Mijn huis is het 3e huis, dus precies waar dat dak op ligt. Dat is mijn ingang, dus eigenlijk, ja, je ziet niks van de voordeur, je ziet helemaal niks. En daar woon ik sinds 2012. En hoe gaat het dan? Want je was niet thuis op het moment dat die windhoos over Zierikzee kwam. Nee, ik was onderweg in de auto naar Zierikzee. Ik kwam uit Haamstede vandaan van mijn vader. En ik ging bij mijn vriendin de auto terugbrengen. En toen belde de overbuurvrouw, die belde mij. Waar ben je? Helemaal huilend. Ik zeg, want ja, er is een tornado over de Kallandweg. Heel je dak ligt eraf. En dan had ik echt zo van, heel mijn dak ligt eraf. Ik geloofde het niet, want het is, ja, je kent het niet. Ik zeg, kom er gelijk aan. Dus ik ben op de scooter gestapt. Gelijk naar huis gegaan. En ik kom hier aan en toen mocht ik eerst niet door, wat logisch was. En toen zag ik het. Ja, dan is het net of je in een roes leeft. Want, is dit mijn huis? Wat gebeurt er? Er gaat heel veel emoties door je heen. En iedereen komt naar je toe, want ze zijn blij dat ze je zien. En dat had ik zelf ook. Het is gewoon een schok. En ja, heel veel meeleven van iedereen, wat super lief is. En mijn oudste zoon belde gelijk, waar ben je? Ja, die kwam ook gelijk van zijn werk vandaan. Mijn jongste zoon, die heb ik van school laten komen. En die was helemaal over zijn toeren, maar die moest ik gewoon bij me hebben. Nou, we krijgen onderdag en hulp van iedereen. Ze zijn super lief allemaal, super lieve berichtjes. Maar op het moment kan ik die even niet beantwoorden. Ja, het is gewoon heel veel emotie. Onwerkelijk. Ja, onwerkelijk. En we gaan naar de woordvoerder van de veiligheidsregio, Remco Durink. Ja, jullie zijn daar goedenavond trouwens, jullie zijn daar in grote getalen aanwezig. Nu hoorden wij vanmiddag dat er files stonden op de toegangswegen naar Zierikzee. Met mensen die natuurlijk naar huis wilden, maar ook mensen die wilden komen helpen. Hoe verloopt de hulpverlening op dit moment? Ja, we zijn groot opgeschaald vanmiddag. De hulpverlening is snel op volle kracht al in gang gekomen. Er is enige tijd een moment geweest inderdaad dat we slecht bij het gebied konden komen. Er waren veel mensen die wilden helpen of in het gebied wilden kijken. Dus we hebben ook een NL-alert verzonden met het verzoek aan iedereen om vooral uit het gebied te blijven en ons de ruimte te geven. Nou, inmiddels zijn daar veel brandweereenheden nu nog steeds ter plaatse actief. En zijn we nog niet helemaal klaar om het gebied helemaal te doorzoeken, maar daar zijn we druk mee bezig. Ja, is er overigens al een update te geven over het aantal gewonden die zijn gevallen? Nou, niet anders dan wat u eerder heeft aangegeven. We hebben 1 dode te betreuren en meerdere gewonden. Op dit moment hebben we 7 gewonden waarvan we weten dat mensen gewond zijn. Ja, nu was het gebied dus lange tijd afgesloten. Is al te zeggen wanneer de bewoners van het gebied terug naar huis mogen? Nee, dat kan ik nog niet exact aangeven. We verwachten zeker dat de brandweerinzet nog tot een uur of 6 bezig zal zijn. We hebben echt nog tijd nodig om het gebied te doorzoeken. Daarnaast is het gebied ook niet altijd veilig. Dus mensen worden mondjesmaat wel weer toegelaten in het gebied. Er zijn nog ettelijke straten afgesloten.
Maar we willen wel iedereen erop wijzen, het is niet altijd veilig. Dus let op uw eigen veiligheid daarbij. Remco Durik van de Veiligheidsregio, dankjewel. Gaan we nog even terug naar Eva. Eva, er zijn natuurlijk een paar mensen die zijn natuurlijk nu dakloos. Waar worden die opgevangen? Ja, dat is wel heel erg mooi. Een hotel in Renesse heeft hulp aangeboden. Dus gedupeerden die kunnen zich daar melden en dan kunnen ze gratis ook daar overnachten. En mensen die ook gedupeerd zijn of die hulp nodig hebben of schades, die kunnen zich melden bij het gemeentehuis. En wat ook heel fijn is dat daar ook psychische hulp aanwezig is. Eva, dankjewel. En tot zover de berichtgeving over de tornado. Op onze site omroepzeeland.nl en via de app houden we u uiteraard op de hoogte van de laatste ontwikkelingen in Zierikzee. Gaan we nu door naar het andere nieuws van vandaag. Zeeland wacht gespannen af wat het kabinet deze week naar buiten gaat brengen. Komen er 2 kerncentrales bij? En hoe lang blijft de huidige centrale in Borselen open? Daardoor kwam een eerder gepland bezoek van de 3 Zeeuwse Kamerleden vandaag opeens in een heel ander daglicht te staan. Rond het middaguur kwamen de 3 Zeeuwse Kamerleden naar het Zeeuwse provinciehuis. Chris Simons van de VVD, Joba van den Berg van het CDA en Jacqueline van den Heel ook van de VVD. Een paar keer per jaar hebben Zeeuwse Tweede Kamerleden een ontmoeting met het dagelijks provinciebestuur van Zeeland. Met commissaris van de Koning Han Polman en met de gedeputeerden. Dit bezoek was al langer van tevoren gepland, maar blijkt nu toch wel op een heel strategisch moment te zijn. Want er speelt de komende week heel wat voor Zeeland in de Kamer. Eind van de week wordt een brief verwacht van het kabinet over kernenergie. Blijft de centrale in Borselen langer open en krijgen we er zelfs bij. En ook is er deze week spoedoverleg met minister Van der Wal over het afgraven van de Hedwiegepolder. Maar er is meer. Denk ook aan PFAS, dat gaan we hier straks ook bespreken. Er komt nog een amendement aan over de Westerschelde-tunnel. Nou, zo zijn er nog wel een aantal zaken die heel relevant zijn om nu met elkaar te bespreken. 1,5 uur duurde de werklunch waarbij dus de Zeeuwse Tweede Kamerleden en het Zeeuwse provinciebestuur elkaar spraken. En dan is het natuurlijk de vraag na afloop, wat kunnen de partijen voor elkaar betekenen in deze belangrijke week voor Zeeland? Er zijn 3 kandidaten voor de bouw van nieuwe kerncentrales. Groningen, de Maasvlakte en Zeeland. Onze provincie wil graag en heeft de kennis al in huis, maar wil zijn huid ook duur verkopen. Als je het hebt over verlengde opening van de kerncentrale of je hebt het over uitbreiding van de mogelijkheden van de kerncentrales in Zeeland, dat het natuurlijk niet zo kan zijn dat voor Zeeland al die risico's zijn en alle financiële risico's met name. Dus daarover maak je aan de voorkant afspraken met het Rijk. Dus we zijn ook heel benieuwd wat de minister daarover deze week naar de Tweede Kamer gaat sturen, zo hebben wij begrepen. En dan is het ook goed dat de Kamerleden weten hoe de Zeeuwse positie is op dit onderwerp. We hebben in het verleden wel eens te maken gehad met de situatie dat het maken van kernenergie duurder was dan het verkopen, dat weinig meer opleverde. De tijden zijn wel veranderd, maar het kan zo natuurlijk weer omslaan. Ja, dat kan zeker omslaan. Dat momentum is er nu zeker niet, denk ik. Ik denk dat het goed is dat we met een goede energiemix aan de slag gaan. Dus ik zie dat risico nu minder groot dan dat in het verleden was. Maar het zijn wel allemaal zaken die je in analyses mee moet nemen. Het zou toch wel heel raar zijn als dan vrijdag bekend wordt gemaakt dat er een tweede kerncentrale bijvoorbeeld door de Maasvlakte komt of bij Groningen. Ja, daar ga ik verder niet over. Dat laat ik heerlijk. U laat niet het achterste van uw tong zien, hè? Nee. De volgende ontmoeting tussen het provinciebestuur en de Zeeuwse Tweede Kamerleden staat gepland voor eind oktober, begin november. De Zeeuwse Milieufederatie wil dat de Nederlandse overheid meer initiatief neemt om de scheepvaart schoner te maken. Vooral bij de inzet van baggerschepen is nog winst te behalen, zegt de milieuorganisatie. De schepen die nu worden ingezet om de Westerschelde begaanbaar te houden stoten veel fijnstof en stikstof uit, terwijl er ook baggerschepen zijn die dankzij nieuwe technologie schoner zijn. De ZMF wil dat die schepen ook in Zeeland worden ingezet. In Oost-Soeburg is gestart met het afbreken van de school die verkeerd om is gebouwd. De fout kwam eind mei aan het licht toen bleek dat de trap aan de achterkant van het gebouw zat in plaats van aan de voorkant. Het skelet wordt nu gedemonteerd, de fundering aangepast en dan wordt het raamwerk weer opnieuw opgebouwd. Hoeveel vertraging de bouw door de fout heeft opgelopen is nog niet bekend. Ja, en in de jaren 80 zag je ze bijna op elke basisschool, de moestuin. Leerlingen werkten onder begeleiding van een aantal ouders regelmatig in de tuin en leerden op een speelse manier meer over groente en fruit. Door allerlei factoren verdween de moestuin eind vorige eeuw gaandeweg uit beeld. Maar goed nieuws, de moestuin is bezig met een comeback. Ik ga jullie even uitleggen wat we gaan doen vandaag. Ik vind tuinieren heel leuk. Als kind zijnde deed ik dat al in de tuin van mijn vader. Mijn zoon heeft hier op school gezeten. En ik ben hier vervolgens de natuur gaan doen.
volg nu op dit moment een cursus bij Natuur en Zo. Nou, daar leer ik toch weer wat dingen bij. Dus dan pakken jullie een bak. Ik heb schaartjes, zie je dat? Pak maar een schaartje. Ik leer ze dus hoe ze moeten knippen, oosten en wat het allemaal is, uiteraard. Ze zien dus dat er een zaadje in de grond gaat. En vervolgens komt daar een plantje uit. Wat ze ook nog eens kunnen opeten. En dat doen jullie ook? Dat doen wij zeer zeker. We hebben al 3 keer spinazie geoost en gekookt. Aardbeien is het voor de 3e keer. Ja, wat daaruit steekt mag je nog knippen, prima. De Wereldboom in Hulst is een van de deelnemende scholen. Ze vinden het project een meerwaarde voor het onderwijs. Sowieso dat ze echt praktisch bezig zijn, maar een stukje bewustwording van het zakje uit de supermarkt heb je. Maar je kunt ook nu zien van hoe groeit het, hoe wordt het geoogst en hoe maak ik het klaar. En dat het ook lekker kan zijn, de groenten die wij hier in onze eigen moestuin hebben. Milieu- en Natuureducatiecentrum Natuur en Zo in Zeeuws-Vlaanderen coördineert dit project en krijgt veel positieve reacties. We hebben echt heel veel aanvragen. We zien steeds meer scholen die bezig zijn met moestuinieren. We hebben ongeveer 63 docenten die meedoen met de training moestuinieren. Dus het wordt echt wel omarmd. Niet alleen de scholen zijn enthousiast, ook de leerlingen vinden het erg leuk om in de moestuin te werken. Hé, wat ben jij aan het doen? Wij zijn aan het knippen in de snijbiet. Snijbiet, heb je dat wel eens gegeten? Nee, nog nooit. Denk je dat het lekker is? Denk het wel. Vind je het ook leuk wanneer je in de moestuin werkt dat je ook alle groenten daarna kan opeten? Ja. En welke groenten vind jij nou het allerlekkerst? Schoolspinazie. Wat ben jij aan het doen, Thijs? De aardbeien uit aan het knippen die goed zijn. En volgens mij niet alleen knippen. Ook het onkruid. Maar je hebt er ook stiekem eentje gegeten, hè? Ja. Was die lekker? Ja. Naast dat zoveel mogelijk leerlingen leren hoe allerlei groenten worden verbouwd en smaken, hoopt de Haan dat het moestuinieren ook nog iets anders oplevert. Het uiteindelijke doel is dat we gezondere kinderen willen. Hè. Het overgewicht bij kinderen stijgt nog steeds. Dus gemiddeld toch wel 1,5% per jaar. Dus we zien steeds meer dikke kinderen. Dus leren waar hun voedsel vandaan komt, hoe groente smaakt. Nou, op het moment als ze het gewoon zelf verbouwen, is echt al bewezen dat ze het dan ook lekkerder vinden en meer gaan eten. Dus dat is wel het doel. Er trokken vandaag enkele zware buien over de provincie en de gevolgen daarvan heeft u eerder in onze uitzending kunnen zien. De regen trekt de komende uren weg. Morgen wordt een vrij zonnige dag met vooral landinwaarts stapelwolken. Het wordt daarbij maximaal 24 graden bij een zwak tot matige veranderlijke wind. En woensdag belooft zomers te worden. En tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag, die we begonnen met de ravage die de tornado in Zierikzee heeft achtergelaten, waarbij ook een dode is gevallen. Op onze site en via de app houden we u uiteraard op de hoogte van de laatste ontwikkelingen. En voor nu nog een fijne avond.